أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Verslagen met betrekking tot de belegering van de Banu Qurayza-forten tijdens de slag van de Confederatie werd besproken. Er werd vermeld dat ze hun pact tijdens de slag hadden verbroken en dat ze gestraft moeten worden voor hun pogingen om de moslims kwaad te doen en voor hun verraad. Verdere details hierover zijn als volgt. Toen de belegering heviger werd, verlieten de Banu Qurayza hun forten op basis van het oordeel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Er zijn verschillende vertellingen met betrekking tot het aantal dagen dat deze belegering van de Banu Qurayza duurde. Sommige overleveringen spreken van 10 dagen, andere van 15 dagen, sommige beweren 14 dagen en andere beweren 25 dagen. Gezien de verschillende historische overleveringen met betrekking tot de data, heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib Raziallahu Ta'ala Anhu gezegd dat de duur van deze belegering ongeveer 20 dagen was. Hazrat Saad bin Muaz Raziallahu Ta'ala Anhu werd aangewezen als arbiter in deze uitspraak. De details hiervan zijn dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de Joden opdroeg om gevangen te worden gezet, waarop ze met touwen waren vastgebonden. Deze taak werd begeleid door Hazrat Muhammad bin Maslama. Ook de vrouwen en kinderen werden uit de forten gehaald en opzij gezet. En Hazrat Abdullah bin Salam werd aangesteld om voor hen te zorgen. Al hun bezittingen in de forten werden verzameld, zoals hun wapens, kleding en andere bezittingen enzovoort. Binnen vonden ze 1500 zwaarden, 300 stukken pantser, 2000 speren, 1500 leren schilden en vele andere voorwerpen. Ze vonden ook veel gebruiksvoorwerpen, vaten met wijn en andere bedwelmende middelen. Die werden weggegooid. Ze vonden ook veel kamelen en andere dieren, die allemaal verzameld werden. Vooraanstaande mensen van de Ooststam gingen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zeiden: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, de Banu Qurayza zijn onze bondgenoten en zelfs onze bondgenoten schamen zich en zijn in de war vanwege hun verraad. Vergeef hen daarom, omwille van ons. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zat in stilte en de mensen van de Ooststam bleven aandringen. Uiteindelijk arriveerde de hele stam en begon te smeken tot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: zullen jullie tevreden zijn als een van jullie met de taak wordt belast om een oordeel over hen te vellen? Iedereen antwoordde: ja zeker. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: deze zaak is toevertrouwd aan Saad bin Muaz.
In een andere overlevering is dit incident op de volgende wijze vastgelegd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: kies wie je wilt uit mijn metgezellen. Vervolgens kozen ze Hazrat Sa'd bin Mu'az. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stemde hiermee in. Hazrat Sa'd was een leider van de stam van Aus en een bondgenoot van Banu Qurayza. En zo waren de mensen van de stam van Aus niet alleen tevreden, maar ook gelukkig. और बनु कुरैज़ा के ये हलीफ थे यूं कबीला औस के लोग Omdat ze geloofden dat de zaak nu in hun eigen handen was gevallen en het was een Arabische gewoonte om bondgenoten te steunen. De goddelijke wil had echter iets anders bepaald en het zuivere en oprechte hart van Hazrat Sa'd was geneigd om voorrang te geven aan God en zijn boodschapper, sallallahu alaihi wasallam, over alle relaties. Op dat moment was Hazrat Sa'd in de tent. और मुखलिस दिल खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही Van Rufida Aslamia in de moskee in Medina. Ze verzorgde de gewonden en had een tent in de moskee. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam liet Hazrat Sa'd in deze tent verblijven, zodat zijn behandeling begeleid kon worden en er kon gemakkelijk voor hem gezorgd worden, aangezien hij gewond was. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत साद को इस खेमे में ठहराया था ताकि इलाज मुआलजे की निगरानी और बसहूलत उनकी de zaak toevertrouwde aan Hazrat Sa'd bin Mu'az, ging de stam van Aus naar hem toe, zette hem op een ezel wiens zadel van palmboomschors was gemaakt, bedekt met leer, en wiens teugels van palmvezels waren gemaakt. Hazrat Sa'd radiyallahu anhu was een zware en stevig gebouwde man. De mensen verzamelden zich rond Hazrat Sa'd en zeiden: O Abu Amr, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft u met de kwestie van de bondgenoten van Aus toevertrouwd, zodat u vriendelijk met hen kunt omgaan. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औस के हलीफों Wees daarom alstublieft genadig voor hen. ताकि आप उनके साथ भलाई करें बस आप Terwijl er steeds meer mensen bijeenkwamen, bleef Hazrat Sa'd stil. Maar toen de aandrang toenam, zei hij: nu is het de tijd dat ik geen enkel verwijt meer hoef te vrezen bij het vervullen van het bevel van Allah de Almachtige. कि ये वक्त आ गया है कि मैं अल्लाह ताला के बारे में किसी मुलामत करने वाले की मुलामत की परवाह न करूं Hazrat Sa'd kwam naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en er verzamelden zich ook mensen om hem heen. Volgens Bukhari en Muslim, toen hij in de buurt van de moskee kwam, waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanwezig was, die voorbereid was voor gebeden tijdens de belegering van Banu Qurayza, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toen hij hem zag: sta op om je leider te eren. पढ़ने के लिए तैयार किया गया था तो उनको देखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया In een andere overlevering wordt er gezegd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: kom op voor de meest voortreffelijke mannen onder jullie. कि आपने फरमाया कि अपने से बेहतरीन आदमी के लिए De mensen van Banu Abdul Ashal zeggen: we stonden in 2 rijen voor Hazrat Sa'd. Ieder van ons verwelkomde hem, totdat hij bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aankwam. उनको खुश आमदीद कहता रहा De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Sa'd, beslis onder hen. Hazrat Sa'd antwoordde: Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam hebben meer recht op een oordeel. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: voorwaar, Allah heeft u bevolen om over hen een beslissing te nemen. De mensen van Aus zeiden: O Abu Amr, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam अल्लाह ताला ने तुम्हें हुक्म दिया है कि तुम इनके बारे में फैसला करो औस के लोग कहने लगे कि ए अबू अमर heeft u toevertrouwd met de beslissing over uw bondgenoten. Behandel ze dus vriendelijk en houd rekening met hun benarde situatie. Hazrat Sa'd vroeg: बस आप इनके साथ अच्छा सलूक कीजिए और इनकी मुसीबत zullen jullie tevreden zijn met mijn beslissing over de Banu Qurayza? Zij antwoordden: ja, wij waren tevreden met uw beslissing, zelfs in jouw afwezigheid. आपके फैसले पर उस वक्त से राजी हैं Zijn naam was tijdens zijn afwezigheid voorgesteld. U bent volledig bevoegd om de beslissing te nemen en wij hopen dat u ons genade zult tonen, net zoals een ander individu dat voor zijn bondgenoten had gedaan, कि आप हम पर de Banu Qainqa. जैसे आपके अलावा किसी और ने अपने हलीफ बनु कैनका के साथ किया है
Wij geven de voorkeur aan u en vandaag hebben wij uw oordeel het hardst nodig. Hazrat Saad antwoordde, ik zal mijn uiterste best doen. Ze vroegen, wat bedoel je hiermee? Hazrat Saad antwoordde, ik vraag u bij Allahs verbond, zal mijn beslissing bindend zijn? Hij vroeg hen nogmaals om hun bevestiging van hen te vragen. En zij bevestigden, ja. Toen draaide Hazrat Saad zich om naar de plaats waar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zat. Uit respect voor de eer en de verheven status van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam sprak hij hem niet rechtstreeks aan, maar gaf in plaats daarvan het volgende aan. Doen degenen die aan deze kant van mij zitten ook deze belofte? Dit wil zeggen, gericht op de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en de mensen die bij hem waren, bevestigden ja. Hazrat Saad kondigde toen aan, ik beveel dat de volwassen mannen onder hen worden geëxecuteerd, hun vrouwen en kinderen gevangen genomen worden en hun vermogen verdeeld wordt. Hun huizen zouden aan de muhajirin gegeven moeten worden, niet aan de Ansar. De Ansar protesteerden, maar wij zijn hun broeders, we waren bij hen. Hazrat Saad antwoordde, ik wil dat ze onafhankelijk van jullie zijn. Dat wil zeggen, zodat de muhajirin hun zaken vrij kunnen beheren. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei, Saad, jouw beslissing is in overeenstemming met het oordeel dat Allah in de 7 hemelen had verordend. In een overlevering wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei over het oordeel van Hazrat Saad. Dit is de beslissing waarover de engel mij informeerde tijdens de Sehri. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft dit incident verder uitgelegd. Na een belegering van ongeveer 20 dagen stemden deze ongelukkige Joden ermee in om uit hun forten te vertrekken, om beoordeeld te worden naar het oordeel van zo'n man die ondanks dat ze hun bondgenoot zijn, geen genade vond in zijn hart vanwege hun boze plannen. En ondanks dat hij een toonbeeld is van rechtvaardigheid en billijkheid, bezat hij niet dezelfde compassie en tederheid in het hart, zoals aanwezig was in de man die een genade voor de hele mensheid was. De details zijn dat de Oostam oude bondgenoten waren van de Banu Qurayza en in die tijd was Saad bin Muaz de leider van deze stam. Hij was gewond geraakt in de Ghazwa van de Greppel en stond nu onder medische behandeling op de veranda van de moskee in Medina. Saad arriveerde op een dier en onderweg smeekten een paar mensen van de Oostam voortdurend. Wij zijn bondgenoten van de Banu Qurayza. Net zoals de Khazraj met genade omging met hun bondgenotenstam, de Banu Kainka, moet jij ook mild omgaan met de Qurayza. Geef ze geen zware straf. In eerste instantie luisterde Saad in stilte naar hun verzoek. Maar toen ze te veel bleven aandringen, antwoordde hij. Dit is de tijd dat Saad zich niet zal bekommeren om de verwijten van iedereen die bezwaar maakt. Toen de mensen dit antwoord hoorden, werden ze stil. Toen Saad naderde, gaf de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zijn metgezellen de volgende instructies. Sta op voor uw leider en help hem bij het afstappen. Toen Saad afstapte en naar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam toeliep, zei hij, Saad, de Banu Qurayza hebben jou als hun arbiter geaccepteerd. En zij hebben ermee ingestemd om zich te houden aan het vonnis dat jij passend acht. Hierop richtte Saad zijn blik op tegenover de mensen van zijn eigen stam, de Aus, en zei, neem je God als jouw getuige en doe je een vaste belofte dat je gebonden zult zijn aan het vonnis dat ik jullie zal uitspreken met betrekking tot de Banu Qurayza? Ja, dat beloven we, zeiden de mensen. Toen maakte hij een gebaar in de richting waar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zat en zei, belooft de eervolle man
die hier zit ook dat hij verplicht zal zijn om op mijn oordeel te handelen? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, ja, ik beloof het. Nadat dit verbond en deze overeenkomst waren bevestigd, maakte Saad zijn oordeel bekend. De strijdende mannen van de Banu Qurayza zouden geëxecuteerd worden. Hun vrouwen en kinderen zouden gevangen worden genomen. En hun rijkdom zou onder de moslims verdeeld worden. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit vonnis hoorde, zei hij spontaan, jouw oordeel is een goddelijke besluit. Met andere woorden, dit was een decreet dat niet kon worden overstemd. De betekenis van deze woorden was dat het vonnis dat relevant was voor de Banu Qurayza in zulke omstandigheden plaatsvond. Dat de goddelijke kracht duidelijk zichtbaar was in het centrum van de zaken. En om deze reden konden de gevoelens van genade die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam koestert, deze uitkomst niet voorkomen. Dit was inderdaad waar, omdat de Banu Qurayza verzochten dat Abu Lubaba naar hen zou worden gestuurd. En toen ontglipten zulke woorden hem, die volkomen ongegrond waren. Daarom weigerde de Banu Qurayza de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als hun rechter te accepteren. En onder de veronderstelling dat de Ooststam mild met hen zou omgaan, omdat ze bondgenoten waren, benoemde Saad bin Muaz de leider van de Ooststam als hun bemiddelaar. Bovendien werd Saad zo vastberaden in de kwestie van rechtvaardigheid en billijkheid, dat gevoelens van relatie en alliantie volledig uit zijn hart werden gewist. Bovendien, voordat hij zijn oordeel bekend maakte, nam Saad een vaste belofte af van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, om te bevestigen dat dit besluit volledig zou worden uitgevoerd. Al deze dingen kunnen geen toeval zijn geweest. Waarlijk, aan de basis van deze gebeurtenissen lag een goddelijke besluit. En dit oordeel was dat van God, niet dat van Saad. Wat betreft de uitvoering van het besluit van Saad bin Muaz, wordt er verder vermeld dat nadat Saad zijn oordeel had geveld, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terugkeerde naar Medina op donderdag 9 Zulhijjah. Een andere overlevering stelt dat hij op de 5e van Zulhijjah terugkeerde, terwijl Ibn Sa'd schrijft dat hij op de 7e terugkwam in Medina, wat ook op een donderdag viel. De gevangenen werden bevolen naar Medina te worden gebracht. In overeenstemming met de instructies van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden de gevangenen naar de residentie van Hazrat Usama bin Zaid gebracht, terwijl de vrouwen en kinderen werden geplaatst in het huis van Hazrat Ramlah bint Haris. Er wordt ook gemeld dat alle gevangenen opgesloten werden in het huis van Hazrat Ramlah bint Haris. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf opdracht dat er dadels voor hen gebracht moesten worden. En de dadels lagen verspreid over de grond vanwege de grote hoeveelheden. De Joden aten de hele nacht door overvloedig. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf ook opdracht dat hun wapens, proviand, kleding en andere bezittingen naar het huis van Hazrat Ramlah worden gebracht. Terwijl de kamelen en geiten onder de nabijgelegen bomen graasden, Hazrat Mirza Bashir Ahmed schrijft: het lijkt erop dat door het verraad, de rebellie, de opruiing, wanorde, moord en bloedvergieten van de Banu Qurayza het vonnis al was uitgesproken door het hemelse hof van gerechtigheid, dat hun strijdende leden van de aardbodem moesten worden gewist. De goddelijke instructie die oorspronkelijk aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gegeven met betrekking tot deze slag, bewijst ook dat dit een goddelijk besluit was. God heeft echter niet gewild dat dit oordeel door zijn boodschapper werd uitgesproken en om deze reden hield hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam volledig gescheiden door middel van immens ingewikkelde manifestaties van zijn kracht en liet dit vonnis door Saad bin Muaz aankondigen. Bovendien werd deze aankondiging op een zodanige wijze gedaan dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze beslissing niet langer kon beïnvloeden, omdat hij al had beloofd dat hij zich volledig aan het vonnis zou houden. Sommige tegenstanders uiten beschuldigingen tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en soms vergiftigen we de geest van onze jeugd door te zeggen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam
een ernstig onrecht heeft begaan tegen de Banu Qurayza. Dit is een duidelijk antwoord aan hen dat deze beslissing niet door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is genomen, maar deze beslissing genomen werd door een van de metgezellen en toen zorgde Allah de Almachtige ervoor dat het een metgezel was die in feite een bondgenoot van de Banu Qurayza was en een plechtige eed had afgenomen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Niettemin, aangezien de invloed van deze beslissing niet beperkt was tot de persoon van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alleen, maar alle moslims collectief beïnvloedde, beschouwde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het niet als zijn recht om dit vonnis te veranderen door zijn eigen mening, ongeacht hoezeer het neigde naar genade en vergeving. Het was deze goddelijke kracht die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bewoog om spontaan de woorden uit te spreken. O Saad, jouw oordeel lijkt een goddelijk besluit te zijn, die niemand de macht heeft te veranderen. Toen hij deze woorden zei, stond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam rustig op en keerde terug naar de stad. Op dat moment was zijn hart bedroefd bij de gedachte dat een natie waarvan hij vurig hoopte dat zij de islam zou omarmen, werd beroofd van het geloof en veroordeeld werd tot goddelijk toorn en tuchtiging vanwege hun slechte daden. Het was misschien bij deze gelegenheid dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de volgende woorden met intens spijt uitsprak. Als er maar 10 mannen, dat wil zeggen 10 invloedrijke mannen, in mij hadden geloofd, had ik bij God gehoopt dat deze hele natie mij zou accepteren en zou gered zijn van de goddelijke straf. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok, gaf hij opdracht dat de mannen gescheiden moesten worden van de vrouwen en kinderen van de Banu Qurayza. Daarom werden beide groepen afzonderlijk naar Medina gebracht en op 2 verschillende locaties verzameld. In overeenstemming met de instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam regelden de metgezellen, van wie velen misschien zelf ook hongerig bleven, voor een grote hoeveelheid fruit, om naar de Banu Qurayza te worden gebracht, voor hun consumptie. Er staat geschreven dat de Joodse stam de hele nacht fruit at. De volgende ochtend gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het bevel om de loopgraven te graven op de marktplaats van Medina, die zich uitstrekten tot het huis van Abu Jaham Adwi in Ajarul Zaid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam arriveerde vergezeld door verschillende metgezellen op de plaats. Hij riep de mannen van Banu Qurayza bijeen, die in groepen naar buiten werden gebracht. En elke groep werd bij de loopgraaf geëxecuteerd. Terwijl ze werden weggeleid, wendden de mannen zich tot Ka'b bin Asad en vroegen: wat denk je dat Mohammed, de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, gaat doen? Ka'b antwoordde: datgene wat voor jullie onaangenaam zal zijn. Terwijl ze werden weggeleid, wendden de mannen zich tot Ka'b bin Asad en vroegen: wat denk je dat Mohammed, de boodschapper van Allah, gaat doen? Ka'b antwoordde: datgene wat voor jullie onaangenaam zal zijn. Mogen je geruïneerd worden, wat de omstandigheden ook zijn, je begrijpt het niet. Degene die je roept, zal je niet sparen. En wie sterft, komt niet meer terug. Ik zweer bij God dat alleen het zwaard je nu nog wacht. Er is geen ontsnapping aan de dood. Ik had je geroepen om een andere weg in te slaan, maar je weigerde. De Joden begonnen onder elkaar te morren. Dit is geen tijd voor boosheid. Als we naar je hadden geluisterd, zouden we ons verbond niet hebben verbroken met Mohammed, de boodschapper van Allah. Huyay bin Akhtab zei: genoeg van dit geklaag. Nu zal niets ons meer kunnen redden. Wees voorbereid om het zwaard te verdragen. Hazrat Ali en Hazrat Zubair bin al-Awam waren belast met het toezicht op de executie van de Joden. En volgens sommige overleveringen kregen verschillende metgezellen de taak toegewezen van het uitvoeren van de individuele executies. Hazrat Mirza Bashir Ahmed heeft dit incident als volgt geschreven: de volgende dag in de ochtend moest het vonnis van Saad uitgevoerd worden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stelde een paar bekwame mannen aan om deze taak uit te voeren en stond dichtbij.
zodat als er begeleiding nodig was terwijl het vonnis werd uitgesproken, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam onmiddellijk leiding kon geven. Een andere reden was dat hij onmiddellijk een beslissing kon nemen als iemand om genade zou smeken. Hoewel het vonnis van Saad in het algemeen niet voor beroep vatbaar was, maar in zijn hoedanigheid als koning of uitvoerend leider van een democratie had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam absoluut het recht om een beroep te horen met betrekking tot een specifieke persoon op individuele gronden. Als een daad van mededogen heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook bevolen dat criminelen apart van elkaar geëxecuteerd zouden moeten worden. Dat wil zeggen, als de een geëxecuteerd werd, mocht de ander niet in de buurt zijn. Zo werd elke crimineel apart gebracht en geëxecuteerd, volgens het oordeel van Saad. Toen Huyay bin Akhtab, de leider van de Banu Nazir, ter executie werd gebracht, keek hij naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: O Mohammed, sallallahu alaihi wasallam, ik heb er geen spijt van dat ik mij tegen jou heb verzet, maar de waarheid is dat hij die God verlaat, door God wordt verlaten. Toen keek hij naar de mensen en zei: er kan niets gedaan worden tegen Gods bevel. Dit is zijn bevel en zijn besluit. Toen Ka'b bin Asad, de leider van Qurayza, ter executie werd gebracht, spoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem door middel van gebaren aan om de islam te omarmen. Hij antwoordde: O Abu al-Qasim, ik zou hebben geaccepteerd, maar de mensen zullen zeggen dat ik bang ben geworden voor de dood. Laat mij sterven in de Joodse religie. Er wordt ook melding gemaakt van de vergeving van een Jood genaamd Rifa'a. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft verder: een andere Jood genaamd Rifa'a smeekte nederig een zachtaardige moslima om voor hem op te komen, opdat hij gespaard zou worden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vergaf Rifa'a, dankzij de voorspraak van deze moslimvrouw. Daarom heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam iedereen vergeven voor wie een verzoek om genade werd gedaan, wat bewijs is van het feit dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gedwongen werd door het vonnis van Saad. Anders was zijn hart er niet toe geneigd de Joden te executeren. Dit is een duidelijk antwoord op de beschuldiging dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam onrechtvaardig was. De executie van de mannen van Banu Qurayza ging op deze manier door, totdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de taak had voltooid. De executie duurde tot de avond. Vervolgens werd de loopgraven met aarde opgevuld. Dit alles vond plaats in de aanwezigheid van Hazrat Saad bin Mu'az. Allah de Almachtige aanvaarde zijn gebed en gaf hem rust voor zijn ogen. Volgens historische verslagen was Nabatah de enige vrouw die werd geëxecuteerd. Zij was de vrouw van een man genaamd Hakam van de Banu Qurayza. Ze had een steen naar Hazrat Gelaat gegooid, die rustend op een muur van het fort van Banu Qurayza zat, wat resulteerde in zijn martelaarschap. Zij werd later geëxecuteerd als vergelding voor deze moord. Er zijn echter historici die het niet met deze overlevering eens zijn. Ze zijn van mening dat bepaalde overleveringen over de Banu Nazir en Khaybar vermengd zijn met dit incident. En vanwege bepaald indirect bewijs geloven zij niet dat het incident rond de executie van deze vrouw waar is. En Allah weet het beste. Er wordt ook melding gemaakt van het incident met Rehana bint Zaid Nazriya. De vrouwen en kinderen van Banu Qurayza die gevangen waren genomen, werden verdeeld onder de moslims van Medina. Onder hen was een vrouw uit de Banu Nazir genaamd Rehana bint Zaid, die getrouwd was met een man genaamd Hakam van de Banu Qurayza. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had haar voor zichzelf uitgekozen. Volgens sommigen heeft ze de islam aanvaard, terwijl anderen zeggen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar hield als slavin. Er zijn ook mensen die beweren dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met haar trouwde. Er zijn verschillende overleveringen. De werkelijkheid zal verderop duidelijk worden. Wanneer deze overleveringen worden bestudeerd, is het duidelijk dat historici zich in deze kwestie hebben vergist. Ten eerste is dit verhaal in tegenspraak met de werkelijkheid en is het zwak. Zelfs als er enige waarheid is in de overlevering, dan alleen in het feit dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar bevrijdde en ze keerde terug naar het huis van haar ouders, waar zij uiteindelijk zou overlijden. Als we omwille van het gesprek deze overlevering als waar zouden beschouwen,
dan zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met haar getrouwd zijn, niet haar als slavin gehouden. Over het onderwerp van het valse incident met betrekking tot Rehana geeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib details. Verschillende historici schrijven dat één persoon uit de gevangenen van Banu Qurayza een dame was genaamd Rehana en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hield haar als slavin voor zichzelf. Het is op basis van deze overlevering zelf dat Sir William Mayor een zeer kwetsende beschuldiging heeft geuit tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In werkelijkheid is deze overlevering echter volkomen onjuist en ongegrond. Ten eerste de overlevering van Sahih Bukhari die hierboven is gereciteerd, waarin is gesteld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de gevangenen van Banu Qurayza verdeelde onder de metgezellen, weerlegt deze overlevering. Als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een vrouwelijke gevangene voor zichzelf had uitgekozen, zou dit natuurlijk vermeld zijn in de overlevering van Bukhari bij deze gelegenheid. Maar zelfs de geringste aanwijzing is niet in deze zin gedaan in Bukhari. Daarnaast bewijzen andere authentieke overleveringen duidelijk dat Rehana tot die gevangenen behoorde die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vrijliet als een daad van welwillendheid. En hierna verliet Rehana Medina en ging naar het huis van haar ouders, de Banu Nazir, en bleef daar wonen. Allama ibn Hajar, die tot de meest illustere onderzoekers behoort, verklaart dat deze laatste overlevering juist is. Maar zelfs als het geaccepteerd wordt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Rehana onder zijn hoede nam, woonde ze daar absoluut als zijn vrouw en niet als slavin. Wat echter de historici betreft, die hebben overgeleverd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar onder zijn hoede nam, hebben de meesten ook expliciet verduidelijkt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar bevrijdde en vervolgens met haar trouwde. Ibn Sa'd heeft een overlevering overgeleverd die door Rehana zelf is verteld, waarin ze stelt: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft mij bevrijd en toen ik de islam had aanvaard, trouwde hij met mij. Mijn bruidsschat werd vastgesteld op 12 okia, dit wil zeggen 40 dirhams. In vergelijking met deze overlevering heeft Ibn Sa'd de andere overlevering waarop Sir William Mayor zijn conclusie heeft gebaseerd als categorisch vals verklaard en in strijd met de waarheid en heeft verder geschreven dat dit de mening is van hen die kennis bezitten. Daarom is het in de eerste plaats, zoals onderbouwd door de overlevering van Bukhari, en hetzelfde is uiteengezet. In Asaba heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Rehana in de eerste plaats niet onder zijn hoede genomen. In plaats daarvan liet hij haar vrij, waarna ze terugkeerde naar haar familie en bij hen begon te wonen. In de tweede plaats, zelfs als de overlevering wordt geaccepteerd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar inderdaad onder zijn toezicht heeft geplaatst, zelfs in dit geval bevrijdde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar en trouwde vervolgens met haar, maar hij hield haar niet als slavin, zoals sommige historici uit haar eigen verslag hebben afgeleid. In hoeverre dat juist is, weet Allah alleen. Verder moet men er ook aan denken dat er met betrekking tot de naam, genealogie, stam enzovoort van Rehana zo'n grote verscheidenheid aan tegenstrijdigheden is binnen verschillende overleveringen, dat het misschien niet onredelijk zou zijn om te twijfelen aan het bestaan van haar persoon in het geheel, vooral als je er rekening mee houdt dat zij de vrouw van een persoon zou zijn die absoluut de beste gedocumenteerde historische figuur ter wereld is. En Allah weet het beste. De details met betrekking tot de verdeling van de oorlogsbuit zijn dat toen de buit werd verzameld, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de dadels scheidde en ze verdeelde. Er waren 36 paarden bij deze expeditie. Elk paard zou 2 aandelen hebben, 1 voor de ruiters en 1 voor degenen die te voet waren. 1000 vrouwen en kinderen werden gevangen genomen. Voordat de buit werd verdeeld, haalde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de khums tevoorschijn. Een 5e deel is gereserveerd voor Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam. De gevangenen werden in 5 delen verdeeld en een deel werd als khums genomen. Van dat deel zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een deel vrijlaten, sommige als geschenk geven en andere in dienst nemen. Op dezelfde manier haalde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook khums uit de dadels en uit alle andere dingen, voordat ze het verdeelden. De verdeling van elk ding zou door middel van loting worden bepaald. Welk deel van die trekking ook in de khums
terecht kwam, zou door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam worden genomen en hij benoemde Hazrat Mahmiya bin Jaza Zubaydi om toezicht te houden op de khums. De overige 4 delen zouden worden verdeeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft ook baat gegeven aan de vrouwen die aanwezig waren tijdens de strijd. Tot deze vrouwen behoorden Hazrat Safiya bint Abdul Muttalib, Hazrat Amara, Hazrat Salid, Hazrat Ala Ansariya, Hazrat Sumaira bint Qais, Hazrat Saad bin Muaz en Hazrat Kabsha bint Rafi. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Saad bin Ubada met een karavaan naar Syrië, met de rijkdommen verkregen als khums, inclusief de gevangenen en andere dingen, om ze te ruilen voor wapens en paarden. Volgens een overlevering kochten Hazrat Usman bin Affan en Hazrat Abdurrahman bin Auf een aandeel van de khums. Er is echter ook de mening dat alle gevangenen in Medina werden vastgehouden en dat ze nergens anders heen werden gestuurd. Na verloop van tijd zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen uit zijn genade bevrijden. Na een diepgaande studie van verschillende historische bronnen schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib: in overeenstemming met het oordeel van Saad waren de vrouwen en kinderen gevangen genomen. Uit verschillende overleveringen blijkt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen naar Najd stuurde. Sommige van de stammen die hier gevestigd waren, betaalden hun losgeld en verkregen hun vrijlating. De moslims gebruikten dit geld om paarden en wapens te kopen voor hun eigen verdediging. Als dit inderdaad het geval was, zou het geen verrassing moeten zijn, omdat de stammen van Najd en de Banu Qurayza bondgenoten waren. Voorafgaand aan de slag om Qurayza hadden ze samen gevochten in de slag om de confederaten. In werkelijkheid was het te wijten aan de ophitsing van de mensen van Najd dat de Banu Qurayza de vlag van de opstand omhoog hield tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de eerste plaats. Als de mensen van Najd dus de vrijlating verkregen van de gevangenen van Banu Qurayza van de moslims, is dit niets bijzonder. Echter, authentieke overleveringen onthullen dat deze gevangenen in Medina bleven en volgens de gewoonte heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ze verdeeld onder de hoede van verschillende metgezellen. Daarna betaalden sommigen van hen de waarde van hun losgeld en verkregen vrijheid. Anderen werden vrijgelaten door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als een daad van welwillendheid. Na verloop van tijd werden deze mensen geleidelijk aan uit eigen wil moslim. De geschiedenis registreert de namen van Atiya Qurayzi, Abdurrahman bin Zubair bin Batia, Kaab bin Sulaim en in het bijzonder Mohammed bin Kaab. Bovendien is de laatste Mohammed bin Kaab het vermelden waard, die later een moslim van groot aanzien werd. Of deze vrouwen in gevangenschap nu werden verdeeld of verkocht, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sprak bij deze gelegenheid een oordeel uit, wat de grootsheid van zijn genade laat zien en zijn grote vriendelijkheid jegens vrouwen, wat het waard is om in gouden woorden te worden opgeschreven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde dat elke vrouw die tegen losgeld werd verdeeld of verkregen als ze een klein kind hadden, dan mag het kind niet van de moeder gescheiden worden, totdat het de volwassen leeftijd had bereikt. Op dezelfde manier als er 2 jonge zussen zijn, mogen ze niet van elkaar gescheiden worden, totdat ze de volwassen leeftijd bereikt hebben. Dit was de gedragslijn van de barmhartigheid voor alle volkeren en zijn vriendelijkheid jegens vrouwen en zelfs jegens gevangenen en tegenstanders. De toestand van de moslims vandaag de dag is echter dat ze in de naam van Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam mensen uit hun huizen verdrijven en ze vermoorden. Als gevolg hiervan verliezen de moslims hun respect en eer. Mogen Allah de Almachtige de moslims wijsheid en begrip schenken. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر